Welke sticker is voor jullie dit? En voor de bekendmaking van de LVK-finale zijn we naar Eelsen gegangen, naar Café Oostheim. Want Eelsen heeft 3 halve finalisten erbij en die hebben zich hier verzameld. En die gaan dadelijk te werk krijgen via internetverbindingen of ze naar die finale kunnen gewoon in het Vaandrijden. Of ze 1 van die 20 zijn, of misschien wel 2 van de 20, of alle 3 van de 20. Of heel triest, geen van de 20. Maar dat zou een sterk stuk lijken. Vergoed het even metmaken hier. Oké, daar is het begon gezellig in Eelsen. We kennen het niet meer, jongens. Wat ziet er van de moed aan het beeld? Dit is televisie, Marvel en de ganse sfeer. Kijk, hoe is het? Ook leuk. Maar ja, we moeten het bekendgemaakt. Ik begin dan met... Is de televisie aan Sharon Tweer, vergoed naar Dan, Moederhuizen. Heren, we zitten toch met z'n drieën. Voor ons is het natuurlijk spannend nu wat de beeldvlees gaat maken. Mededeling voor u. Voor Dan is toch geen finale. Dan Eelsen. Wie vertegenwoordigt in de halve finale? De 3 leedjes. Mannen van beeldvlees zitten verder. Het is stil door. Het is spannend door. En het werd denk ik leuk door, want ze gaan naar de finale. Geweldig! De finale plaats voor Wildvleis en Eelsen. Wildvleis is erbij. En uiteraard, de felicitaties van de Prins en de medekandidaten. De eerste finalist voor Eelsen, Wildvleis. Mabel kunt erbij, dat is ook een nummer in de LVK, maar daar is Ivo. Met dat leedje is Adam Gay geweest. Dag Ivo, goedenavond. Hij begint te lachen en te winken, dat betekent dat voor contactkant. En dat betekent ook dat ik Ivo neus kan gaan brengen. Want ja, deze keer met. En wat zou het dan leuk zijn als ze erbij was in de finale? Ivo van der Bijen. S. Adam Gayo geweest. Geet naar de finale. Ivo voorziet zich vriendig in Venrooy. Doe best erbij. Met dat liedje van Gustijne en Kiegestor, confetti en feest en chaos. Dat duurt bij een finale plek. Ik ben natuurlijk de dag dat toch bij is. Twee finalisten in Eelsen, geweldig toch? En dan nog wachten wat Claire gaat maken. Oh. En hoe is het ook die van Claire om te werken als hij wel of neer te bieden is? Elke keer allemaal een beetje vol. Nee, is het niet te doen? Dat is spannend voor Claire. Dan kon ik maar heel snel het verlossende antwoord geven. We beginnen met Claire. Claire, die titel voor deze LVK, waar komt er die? Waar zit zich achter die in die finale? Ga je dit jaar lukken? Of niet? Dat is wel erg. Helaas, Claire, moet heel graag maar ik toch zeker dat dit jaar meet aan de... Zo jammer. Jongens, geef Claire een fantastische applaus! Ja, zeker. Zij een prachtig leedje. En de ook op al links straks getipt als CDB zou zijn. Maar helaas. En in plaats van felicitaties kregen we dan woordjes van troost. Chic nummer, we zullen nog dek genoeg gaan werken. Uiteraard ook even de complimenten van Ivo. Ja, dan zullen we ook even natuurlijk bij Ivo van der Beel. Ivo, ja, de eerste keer een LVK-finale. Hè? Wie viel dat? Ik weet niet wat er aan het gebeuren is, Ton. Dat is echt geweldig. Zoveel lui wat ik
wat het nummer leuk vind je en wat enthousiast zijn. En, ik heb al veel meegemaakt, dat weet ze zelf. Ik kon al heel lang zingen, maar wat nu gebeurt, dat is echt ongelooflijk. Echt top. Maar ook wel een compliment geven aan Guus Steijnen, hè? Ja, goed. Dat is uiteindelijk de man, ja, Guus Steijnen en de man die bij de studio Milestone het arrangement gemaakt heeft, ook wel heel belangrijk werd. En ja, ik ben dan een klein stukje van de uitvoering, maar... Ja, maar we hebben een stem die zo groot is, hè? Misschien dat het een beetje scheelt, ik hoop het, maar ik vind het wel super spannend allemaal. Dus het is Frivuur aan, hè? Samen met de jongens van Wildvlees. Ja, nummer 5 heb ik binnen geworden, dus, maar dat maakt niet uit. Als ze mee het einde is of laatste, dat is, maar 5 is prima. Als ze bij ons in het midden zit, en ja, en eerst begon ik met 6 bussen naar Venrooy, dus... Ik heb ook al net vragen, maar de hubs er al zo 6 staan. Ja, denk ik wel. Ja, het gaat heel snel nu. Goed, Ivo, voor ons veel succes, weet je. En we gaan nu vrijdag volgen bij de finale. En de kijkers, allemaal stemmen, hè, jongens. Allemaal stemmen, hè. Ja? Op Eelsen, hè. Ja? Dankjewel. Kom goed, dankjewel. Succes. Ik sta nog even bij Claire Dekkers. Claire, voor een hele goeie hoop. Kom erbij. Ja, dat moet kennen, maar het zou er niet bij, ja. Nee, ja, helaas is het niet geworden. Ja, ik noem aan, toch wel teleurgesteld, hè. Vorig jaar wel de bij en hoe niet? Ja, 2 jaar geleden, ja. Ja, zeker best even teleurgesteld. Maar ja, het duurt erbij. Als er niet tijd is, moet ze niet meer doen. Ja, goed. Maar het dubste smaak te pakken. Ik neem aan, volgend jaar weer een nieuw leedje, hè. Ja, zeker. We gaan volgend jaar gewoon weer opnieuw beginnen. Maar eerst gewoon genieten van de vastelovend. Ja, dat is heel zeker. En neem aan, het is vriendelijk toch met naar heel november geweest, hè. Ongetwijfeld. Goed, Claire, voor de toekomst dan toch veel succes. En die leedje zal met de vaste lopen zeker gedraaid gaan worden, denk ik zo. Hè? Ja, het zou leuk zijn, zeker. Dankjewel. Dankjewel, en toch succes voor de toekomst. Merci. En natuurlijk stond ook even bij Wildvlees. De jongens die als eerste uitgeroepen worden. Ja, dat moet toch wel een verrassing zijn geweest. Wij mogen het woord geven. Ton Looster. Dan wordt dat juiste triootje wordt getoond en er wordt gezegd 3 keer neer door. Toen komen de 2e trio's in beeld, dat zat er weer bij. De eerste 2 ook weer neer door. En de 3e waren weer en we waren door. Ton, echt, ik weet niet of ze het zelf hebben ze het gefilmd geloof ik, maar dat is ongelooflijk. Dat gevoel dat is met je pen te beschrijven. Ja, je bent toch wel een muzikant, maar dit is toch wel even een ganz andere ervaring, hè? Ja, ik heb dit nog nooit meegemaakt. Echt niet. Ik dacht echt, als we gij vrij van tevoren zag als we ons een keer een hoofdfinale halen, dan is het al chic. En nu dit, maar we dachten we gaan ervoor, we hebben een groot nummer. En de lui vinden het fijn, hè. Dat is het allerbelangrijkste eigenlijk, hè. Dat de lui erop losgaan en boven optreden. Hij heeft sluit goed aan, dus ga je vertrouwen. Maar ja, dit heb je niet eens verwacht. Dat is geweldig, echt geweldig. Benny, een beetje de spring in het veld. Als ik het een beetje vergelijk met Peert Vreugger bij de patronaatsknuppelen. Dat komt bij veel u toch maar even naar boven. Ik denk dat het metgewerkt heeft. Ja, dat zeggen er toch wel best wel veel, zeggen dat wel van. Ja, best wel veel. Geregeld werd er wel eens gezegd. Maar ja, als je nu ziet van wie we eigenlijk begoot zijn, ben ik samen met Ruud begoot. En dan zijn er enkele anderen erbij gekomen. Ja, en hoe we dit bereiken, dat is echt fantastisch. Helemaal te gek. Helemaal trots. Trots op ons team. Helemaal. Ja. Ruud, ja, alles zitten leedjes gekoerd en de helft gewonnen, hè, tot reurens toe. Maar dit is geen anders, hè. Ja, dit is onbeschrijfelijk. Dit is echt, ik heb dit een wat met gemaakt. Maar ik wil echt alle dank is voor deze jong. Want dat is het babytje van Niels geweest. Niels heeft het bedacht, het idee, de tekst, de melodie, samen met Jos Geijzen. En ik weet niet, wil ze ook iets zeggen? Ja, gisteren interview nu. Ik ben ongekend blij. Fantastisch wat de mannen hier neer hebben gezet met het nummer wat goed in de kop komt, ergens. En ja, op naar de finale nu, gaas geven, samen met Ivo, Rabaaf. Bussen regelen. We gaan met een hoop bussen naar Venraai en het weer een feestje dan, hè. Oké, succes, hè. En dat we even de kennismaking met de 3 kandidaten hoe de held zijn. Waarvan we dus uiteindelijk de finale gehad hebben. En we gaan dat volgen voor Stijn Lokaal.